Als je zo met emotie kan zingen als wie, dan moet je eigenlijk wat mee doen, hè. We zouden eigenlijk moeten meedoen aan The Voice of Holland. Ik heb ons opgegeven. Ik kreeg die tekst er gewoon hier. Je hebt het 1000 keer gezongen. Ja, maar met The Voice of Holland is geen karaoke machine. Yes. The Voice of Holland. Stef en Mello uit Twello. Ja, ja. Ja, welkom. Hey jongens, waarom dit podium, The Voice? Ja, gewoon om te zingen, eigenlijk. Ja, wat hebben jullie ooit meegedaan aan een talentenjacht? Bij ons in de buurt wel. Schipperscafé hebben we. We zijn de tweede geworden toen. Oké. Okay. Hebben jullie vroeger iets in de muziekwereld gedaan? Nee. Heel een paar keer opgetreden bij ons. Schipperscafé hebben we gedaan. Ja. Wat voor nummer gaan jullie doen? Deze. Pearl Jam. Ja. Alive. Alive. Oké. Okay. Ik ben rood, hij is dan blauw. Oh, jullie gaan echt samen? Ja. Oké, okay, nou ik wens jullie heel veel succes. Ja. Stef. En ik zie jullie straks. Ja. Ja. Dankjewel. Waar moeten we heen, hè? Ja, jullie mogen die kant op. Okay. Ja, Wendy is in het echt wel heel erg leuk. Ik vond haar op beeld vind ik haar altijd zo groot. Ik had mij voorgenomen naar haar borsten te kijken, maar ben ik helemaal vergeten. Alive. Ja jongen, we zijn alive. Ja, die zitten allemaal wel in het zitten. Oké, zeg maar staan ze. Dit is ons moment en nu gaat het gebeuren en wij gaan het doen. Mm-hmm. En wij zijn de Voice of Holland. Wij zijn gewoon onszelf. Ik denk dat precies, het, en dat zag ik vorig jaar ook aan Ben. Sanders. Ja, je moet me niet de hele tijd slaan. Yeah. Oh. Oh. Drie, twee, één. Rock on. She said, "Hell, I got a little story for you. What you thought was your daddy, but nothing on me but wild horses." You're real.